diepte. Wat is diepte en hoe komt het nodig aan werken? Dit wat die dominee met zondag in de kerk gevraagd. Nou, hij heeft schok verloren. Zaterdagmiddag in de opdracht op Ellispark. Mijn antwoord aan hem was eenvoudig. Diepte is de drone die water vallen en zo onder. Het is al wat je diepte nodig hebt om je stand te verdrijven. Of om te keren. Maar uit diepte uit, ja, die bokken was uit de diepte uit. En ik vermoed dat die heeft ook. Ik ben uit laatst even in de eerste minuut vanuit Charge John, maar wat dan uit Charge John van die opdracht tot in de geleid. Daar knaap die was duidelijk zo'n 3,5 kilometer omkant geweest. Ook snel in de 16e minuut. Uit diepte uit. Wat zou geweest zijn wedstrijd fix was. Hoeveel welke macht zijn eerste ruimteaanbouw van hem? Nogal diep in overgebied. Nee, dan kan je ook niet verdedigen stellen. En laat je het zo weer opdracht de eerste 3 toe. Dat je nu kan tellen, nu kort daarna. En de eerste afstand 3 was echt een luchtpuntje geweest. Dit was nogal na een briljant geweest. George Murphy's 3, George Murphy, ik kan kapot zijn bliksem zeggen, sterk. George Murphy's 3 was dood. Ik is zeker, hij angeluidvoerend is. Die bokken domineren die scherm, maar dat kan niet voorbouwen. Wat is jou? Als je domineert, boven daarop. Maak je bouwstadiger. Gepraat van de afweerpunten. Dit is maar beleidenswaardig geweest. En dan dat ballen rondvallen. En die achterin lijkt de Stevie Wonder wat draai om koers op te schieten. En nu dat val je en bal in de drijfbaalbeweging aan de kant die doelen. Of het zie je daar gedraaid om zo op te schieten. Anders als het andere mensen geloven, dat ik die woordballen als goede afwisseling. Als geen goede return op ons kop en kind, ik reken omtrent 75% van onze ballen terug, plus een paar meter voordeel op het veld. Daar skramp in de 55e minuut is een beetje Duitsje gelijk. Echt nog ons is daar een beetje ingedoen. Johnson de 3 was ik zwak verdedigen. Iets wat een rastige kan wegduwen. En zij verdedigen. Jolani Bacher in de 67e minuut van de wedstrijd in de paviljoen. Wijs, die zit nog half met de vooriets. En het zwakke onze ons gaat, dan zie verder. Bent op je bord gezet is. Onze koolveer was de klaar. Je weet het maar van Alibag. Maar hij twee kaarten 10 minuten voor je en de binnen een minuut van elkaar. Die kan wat ze contest. En zij wezen en verkracht. Ik denk die heeft van de bal weer de job gedaan om je kan levendig te houden. Ik zit nu al als engeltjes, nu maar die opdracht. En dan een beetje tegen jou thuis nog. Kan je weer genoeg. Die was in de vrachtwagen bombela en is weer op pad naar nog een Caribische cirkel. Die aangename dingen.
Wat wanneer die dwars in die krop steek is. As Griekwas nou weer hierdie jaar die Karibeker wen, hoekom speel die Cheetahs in die Challenge Cup en nie die Griekwas? Nog 'n fout met ons rugby setup soos wat dit tans is. En nou speel Natal en Transvaal of soos hulle nou sê, die Sharks en die Lions gelyk op in 'n herinnering ergens in Natal op 'n nagsegende plek. Dit is Chatsworth of Ireland. Die Storm is nou gewen. Hulle het nog hoop. Dit dien nou die laaste ronde ons hoop maar ons kan het direct in de semifinal al. Maar as die dinge nou staan, is die ref blind en Rassie is aan het slaap. Voor ons weer ons oor oopmaak, is iemand weer in die moeilijkheid. Ons moet rechtkom en ons moet vinnig rechtkom. Zaterdag om het 3 Natveld Oblast gaan ons opskryf. Sterkte vir dan en moeite, na grote.